Precies. Welkom terug bij Café Tinto, aflevering 437. En ik ga nu met René Ruitenberg in gesprek. En hij heeft een mooi stapeltje bijbeltjes meegenomen. De Sportbijbel. En die Sportbijbel die wordt door jullie volgens mij grif uitgedeeld her en der. Hè? Ja, dit is een prachtig middel. Cor die had het er net al over. Christelijk Nederland is heeft misschien het imago van een beetje stoffig, maar dat is het beslist niet. Nee. Het is juist sprankelend, boeiend. Nou, deze Sportbijbel die laat daar iets van zien. En dit met name is voor de jongeren. Ja, mijn eigen zoon die is bijna 16, die heeft hem naast bed liggen en die pakt dit toch net even iets sneller dan de Zwarte Bijbel, zeg maar. Ja. Uitreiking van deze Sportbijbel. Wie mocht in ontvangst nemen? De Mulder, hè? Ronald Mulder. Een van de twee Muldertjes is geweest vorig jaar. En die hebben we de eerste Sportbijbel overhandigd. En hij is erbij geweest. Dus dat was een heel mooi moment. En we proberen eigenlijk waar we spreken in het land, maar ook in de sportwereld, proberen we deze Sportbijbels onder te brengen, weg te geven. Ja. En voorin staan verhalen van wielrenners, bijvoorbeeld de fietsende dominee. Ja. Dat is Jesse de Haan. Ja. En zo zijn er verhalen te lezen. Klopt. Jij bent zelf sporter. Ex, ex. Nou, dat gaat toch nooit over? Schaats je nog? Nee, ik schaats heel weinig. Ik ben er 2 jaar geleden gestopt. En ik ben daarna 1 jaar coach geweest van ons eigen schaatsteam. En eigenlijk heb ik na dat jaar nog weer meer afstand genomen om toch nog meer tijd vrij te maken voor ons project in Afrika, Stichting Geloofcel, het spreken in Nederland. Dus om echt nog meer focus te krijgen. Daarnaast ben ik gewoon wel betrokken bij de schaatsport. Ik ben bijvoorbeeld naar de Waaijzee geweest vorige week. Lekker helemaal ingesneeuwd. 2 meter sneeuw. Lekker ingesneeuwd. 1,5 meter sneeuw. Ja, was het heerlijk? Ja, schaatsen was toch mooier geweest? Ja, ook. Maar ik vind het zo mooi dat God daar iets doet, zijn schepping. Je kan als mens helemaal niks. Ik vind het gewoon geweldig. Ja. We hadden dat nog nooit meegemaakt. Ik ga er al 25 jaar naartoe. Maar dan word je de volgende dag wakker en dan moet je je auto uit gaan scheppen. 2 meter sneeuw. Geweldig. Dus, als het niet zo heftig gesneeuwd had, had je de schaatsen ondergebonden? Ik heb in die week een paar keer geschaatst. Recreatief met ons schaatsteam een paar trainingjes afgewerkt. Maar ik zit totaal niet meer in de wedstrijdsport. Maar goed, wat je wel aangaf, je bent wel sportman en harde nieren. Dus, dat gaat nooit over. Ik heb me opgegeven voor de halve marathon van Zwolle straks in juni. Dus daar ga ik nu langzaam een beetje naartoe trainen. Maar dat doe ik ook echt om een stok achter de deur te hebben. Om ook mijn lichaam gezond te houden, om fysiek sterk te blijven. Ja. Omdat ik geloof dat geest en ziel en lichaam moet allemaal gezond zijn. Dus ik heb ook best wel vaak moeite met mensen die geestelijk heel sterk overkomen. Die echt 180 kilo zijn bijvoorbeeld. Ik vind dat, dan denk ik van, dat klopt iets niet. Wat klopt er dan niet in jouw gevoel? Nou, dat is niet in balans. Zie, Cor die is mooi slank. En jij bent ook nog redelijk slank. Oh, dank je. redelijk. Nee, maar ik bedoel, lichaam, ziel en geest worden in balans te zijn. Ik geloof ook dat als je uitgaat spreken, dat hoort bij elkaar. Je kan dat niet los van elkaar zien. Ja, dat zie ik in de tempel van de Heilige Geest, hè. Dus alle teksten worden gebruikt in vooral de Refo-kringen. Maar niemand heeft door dat die, althans veel te weinig, wordt die gekoppeld aan sport en gezondheid. Maar hou je je lijf ook gezond dan? Ben je er bewust mee bezig? Ik ben bewust bezig dat ik probeer ongezond eten te voorkomen. Ja. Geen sigaretten roken en elke dag in mijn geval fietsen. Want ik heb geen tijd voor sporten. Dus om op een vouwfietsje. Ja, maar je moet als christen beseffen, althans, ik gun het een christen te beseffen, de tekst, je lichaam en tempel van de Heilige Geest. Dus je kunt als christen niet meer dan 80 kilo wegen. Ben ik helemaal met. Niet meer dan 80 kilo? Nee, ik bedoel te zeggen, die ratio's. En dat wordt veel te weinig beseft. Zeg maar je lengte min 100. Ik heb die indruk dat veel te weinig beseft in onze kringen. En mooi dat het hier gezegd wordt. Ja. Dat is een taak van je. Ja. Helder. Een opdracht, ja. Hoppakee. Ja. Ja, we gaan voor de duidelijke uitspraken. Ja. Daar ben je wel van, hè, René? Ja, ik ben inderdaad wel vrij radicaal en ik geloof dat Gods woord ook heel radicaal is. Ik zeg altijd als ik spreek, dit is Gods woord, het is als een tweesnijdend zwaard en het snijdt dwars door midden. Mm-hmm. En ik denk ook dat gewoon heel duidelijk verkondigd mag worden, want dat maakt het namelijk ook veel duidelijker. Dus wat je nu ziet in Nederland, waar we het net al steeds over hebben gehad, is alle normen vervagen. Dat heeft te maken omdat het niet duidelijk is. En het gaat allemaal heel subtiel. En het woekert. Hè? Het is net onkruid. Maar uiteindelijk gaat het wel naar boven komen. En dan kunnen we niet meer onderscheiden van wat goed en kwaad is. Dat is een groot problematiek. Mm-hmm. Dus ik hou van
duidelijkheid. Ja. In liefde. In liefde. Ja, die combinatie, dat is heel belangrijk. Ja. Waar droom je van met jouw stichting Geloofshelden? Waar droom je van, waar zou je uit willen komen? De droom voor Stichting Geloofshelden is niet zozeer mijn droom, want ik ben later eigenlijk aangesloten bij de stichting. Maar wat we wel als droom hebben is om echt door sport, en we merken ook dat dat lukt. We hebben zeg maar zo'n 120 spreekbeurten in het jaar. Met name veelal in Christelijk Nederland, omdat wij geloven dat er vanuit de kerk, vanuit Christelijk Nederland, moet een vernieuwing gaan ontstaan. En ja, door de taal sport en het evangelie, dat is heel toegankelijk. We merken gewoon in gemeentes dat jongeren die zitten echt met de mond open te luisteren naar de verhalen van de sporters die een heel sportleven hebben gehad met geld, vrouwen, roem en eer. Waar in één keer een verandering komt, dat hun dat niet het geluk brengt wat ze ten diepste zoeken. En dat zet jongeren aan het denken, dat zet mensen aan het denken, want het is herkenbaar. En het zijn niet van die zware dogmatische preken, maar het is de taal van de mens. En Jezus sprak volgens mij ook de taal van de mens. Ja. En dat is denk ik gewoon heel belangrijk. Dat iedereen op zijn gebied, of je in de zakenwereld zit, dat je die taal spreekt. Herkenbaarheid hebt van wat zijn de valkuilen. Wees kwetsbaar, wees open en eerlijk. Laat God toe in je leven. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Dus je gebruikt de sport eigenlijk als een heel makkelijk ingangskanaal bij jongeren. Ja, inderdaad. Ik denk dat... Want maakt dan heel veel verschil uit of je nou in de sportwereld zit of zoals Cor in de financiële wereld? Zit daar een verschil in of kom je allemaal bij dezelfde basis dingen uit, dezelfde valkuilen? In de basis kom je op dezelfde dingen uit. Ik denk dat als je in de zakenwereld zit, is natuurlijk ook bijna topsport. Hè? Wil je daar goed in zijn? Heb je verantwoording, heb je discipline nodig, heb je volharding nodig. Eigenlijk in alle facetten van het leven wat je doet in de muziekwereld komen al die aspecten voort. En het mooiste is eigenlijk dat God geeft je een talent, je zo terecht zei, en daar mogen wij in uitblinken. En daar mogen wij in uitblinken tot eer van Hem. Dus niet tot eer van onszelf, maar tot eer van Hem. En we mogen ervan genieten. Op het moment dat ik van de sport geniet en het niet zie is van, ik heb dat van God gekregen en ik moet het allemaal doen voor Hem. Nee, je mag daarvan genieten, want dan blink je uit. En dan laat je God ook, mag je God weer spiegelen. Ja. Wij zijn geschapen naar zijn evenbeeld. Zoals God kan genieten van een kind dat in de zandbak speelt. Exact. Zo geniet Hij ook van een grote man die in de zakenwereld zijn job goed doet. Ja. En van de sporter die een prestatie levert. Als het maar vanuit een oprechte hartsgesteldheid is. En ik denk wel eens van, als ik daar op Weissensee of hier in Nederland het vriest en we zijn er heerlijk aan schaars en die beweging met een gangetje van 50 over dat ijs, die techniek. Ik denk dat God de big smile heeft. Ja, en jij geniet. Omdat je zelf ook geniet, want Hij wil dat zijn kinderen genieten. Ja, en daar is niks mis mee. Daar is niks mis mee, nee. Morgen, Sochi, de Olympische Winterspelen, die starten dan. Ja. Hoe kijk jij tegen het hele spektakel? De aanlopen naartoe is natuurlijk een beetje... Ik vind het niet om vrolijk van te worden. Ja, ik zie dat meer als... het geeft het heel goed het beeld weer van de wereld waarin we leven. Macht, status, hoe mensen met elkaar omgaan. En ik hoop en ik bid, wat net ook al werd gezegd, ik hoop dat daar Gods geest door mensen heen een krachtig werk mag doen. Om mensen te laten zien waar het ten diepste om gaat. Want de topsportwereld heeft natuurlijk een hele mooie kant. Maar het heeft ook een hele gevaarlijke kant. Dat het uiteindelijk echt wel alleen voor de mensen zelf staat. Mensen worden op een voetstuk geplaatst. Het is toch een vorm van afgoderij. Hè, wat je daarin ook gewoon ziet. Mensen worden compleet aanbeden. Maar goed, dat is de wereld waarin we leven. Hè. En Jezus zegt al duidelijk, we moeten ons niet terugtrekken uit die wereld. Nee, we moeten Hem laten zien. En dit zijn natuurlijk unieke kansen. Bijvoorbeeld in een Sochi. Dat daar christenen op gaan staan. En dat zullen niet alleen Nederlanders zijn. Dat kunnen ook Amerikanen, Canadezen, noem maar op zijn, die daar iets van Gods liefde laten zien. Hou je een beetje in de peiling hoeveel christenen daar mee doen, in welke sport dan ook? Weinig. Hou je het niet in de peiling? Nou, dat weten we niet precies, maar het zijn er gewoon heel weinig. Het zijn er heel weinig? Ja. Ja. Dus als je nagedacht van, dat zou een kans hebben zijn. Ik kan me voorstellen dat je wel op een andere manier zit te kijken en denk van... Doet hij het goed? Hij is christen, hij is een broeder van me. Ja. Bid je voor hen? Ja, ik bid voor dat soort jongens en meiden. En omdat je hoopt dat ze namelijk door de prestatie heen, dat ze iets mogen laten zien van God. Iets van de liefde van Jezus.
En je hebt Machicano, dat is een Canadees. Je hebt de Muldertjes. Je had natuurlijk Chet Hedrick, die Amerikaan. Die ken ik uit mijn leven, ook nog uit mijn oude leven. Dat was een boef eerste klas. Maar die is een jaar of 6, 7 geleden radicaal te geloof gekomen. Die bereikt heel veel mensen. Dus dat is zo gaaf dat hij is zo radicaal en duidelijk. Dus die wereld die hem heeft gezien, die ziet in één keer een complete andere persoon. En dat kan alleen met het werk van God zijn. Want dat kun je als mensen niet doen. Onmogelijk. Nou, je hoopt ook dat zulke sporters in Sochi, dat zulke sporters op gaan staan. En net als in de politiek, we hebben Elia's nodig. Mensen die op de bres gaan staan, die recht toe recht aan de naam Jezus durven te belijden op tv. We hebben ze nodig. Zijn ze er dan in notendop of zijn ze er helemaal niet? Of ik denk dat ze er in notendop zijn, maar blijkbaar, als ze er echt zouden zijn, dan zou het al geschieden. Dan hadden we ze al gehoord. Dus blijkbaar is er nog angst of is er nog iets wat hen tegenhoudt om het te doen. Ben jij er dan één? Dat is natuurlijk ingewikkeld om van jezelf te zeggen. Als ik een gesprek zou krijgen met onze koning en onze koningin, dan zou ik een duidelijke boodschap over Jezus gaan vertellen. Omdat ik namelijk geloof dat onze koning, onze koningin, het koningshuis, dit nodig heeft. Mm-hmm. Omdat God is de God van relaties. Jezus is voor iedereen gestorven, dus ook voor hen. En die boodschap is nodig om tot besef te komen van waarom leven we eigenlijk en wat is er met Nederland aan de hand? Gods geest kan ons namelijk duidelijk maken wat er aan de hand is geestelijk in Nederland. Want als de Heilige Geest niet in ons is, dan kunnen we het nooit onderscheiden. Kunnen we niet zien wat er in de wereld aan de hand is. En hoe eigenlijk de tegenstander Satan met zijn bolwerken, met zijn machten inbeukt op Nederland, op alles, op alles, op alles. We worden gewoon murm geslagen in Nederland. Dat is wat er gebeurt. Dan zit er iemand te kijken en die denkt, hij zegt het wel heel absoluut. Hoe weet je dat zo zeker dat dat zo is? Omdat je het ziet. Wat ik in Nederland zie. Ja. Ik zie echtscheidingen. Ik zie zelfmoord onder jongeren enorm. Abortus hebben we het net over gehad. Meer liefde voor genot dan voor God. Dat is wat ik constateer in Europa. En waar landen waar verdrukking is, hè, in Azië, in het Midden-Oosten, daar zie je juist in die verdrukking zie je hele mooie dingen ontstaan. Dus ik denk eigenlijk wel dat Nederland misschien een vorm van verdrukking nodig heeft, een enorme vervolging, om de echte radicale, pure christenen, dat die boven gaan komen. En ik geloof namelijk dat daar een bepaalde kracht van uit zal gaan, dat God er enorm gaat zegenen. We hebben het hier nog te goed. We hebben het nog te goed. Ja. Soms wordt er wel eens gezegd, ja, het gaat economisch minder in Nederland. Nou, het schijnt dat we heel voorzichtig weer opkrabbelen. Alhoewel, Cor, zijn we aan het opkrabbelen? We zitten nog een jaar of 5 onder in het dal. Nog 5 jaar ja. In het dal? Zeggen wij toch roerend goed. Oké. Okay. Zou die 5 jaar nodig zijn? Zou dat bijvoorbeeld iets kunnen zijn? Dat we minder in de portemonnee hebben? Elkaar misschien weer nodig hebben? Dat we van daaruit weer naar God gaan? Ik denk dat al dat aspecten, al die negatieve spiraal, die geeft een enorme kans om uiteindelijk God te gaan vinden. Daar ben ik 100% van overtuigd. Ik denk zelf dat het nog veel erger zal worden dan het kort schetst. Ik denk dat het de komende 3, 4, 5 jaar echt gigantisch in elkaar gaat kletsen. Echt het financiële systeem. Ik geloof dat er echt heel veel chaos gaat komen in Europa, maar ook wereldwijd. En ik geloof namelijk dat uit die chaos de antichrist zal gaan ontstaan. Ik geloof dat we zo ver gevorderd zijn. En is dat dan een chaos waarin allerlei conflicten en financiële stelsel. Ja. We zijn de grip helemaal kwijt. We zijn afhankelijk geworden van ons systeem. We zijn langzaam door de laatste decennia heen, en dat is heel erg versterkt en versneld, zijn we langzaam in de gevangenis getrokken, in het moeras. En we kunnen haast niet meer terug. Dat is de grootste problematiek. Je ziet dat overal. Wat heb ik nog te zeggen over mijn bankrekening? Over een paar jaar heb ik er helemaal niks meer over te vertellen. Daar wordt bepaald wat ik moet doen en hoe ik het uit moet gaan geven. Daar gaan we naartoe. En dat is met de abortuswet. Dat is, ons wordt alles opgelegd. En we gaan de tijd tegemoet. Dat heb ik heel sterk vermoeden. Ik moet heel sterk denken de laatste half jaar aan Daniel. Dat koning Nebukadnezar was de grote koning daar. En die liet het grote beeld maken. En de keus werd gesteld. Je bidt voor mij. Je buigt voor mij. Of je buigt niet voor mij. Dus het werd ze opgelegd. Dus ze hadden geen keus meer. Mm-hmm. Als ze dus niet bogen voor koning Nebukadnezar, de 3 vrienden van Daniel, werden ze gedood.
En die tijd gaan we tegemoet. We worden gedwongen om te kiezen voor God of voor het beest, Satan. En ik denk dat dat heel dichtbij is. En als je denkt aan zo'n beeld, dat stond daar ook echt heel fysiek. Daar moest je met z'n allen naartoe en dan knielen maar. Hoe zie je dat nu voor je? In welke gaan we weer een soort beeld krijgen? Het systeem is het beeld. Het systeem knielen we voor. Het systeem is het beeld, ja. Het systeem is het beeld. Met de elite, de machten, die eigenlijk heersen over de mensheid. Ja. Men wil worden als God. Wat je ziet is dat Babylon, dat was meteen na de zondvloed, bouwden ze de toren van Babel. Er was één taal en men wilde worden als God. Nou, dat zie je nu weer ontstaan. We gaan nu weer één taal spreken, niet letterlijk één taal, maar we gaan één taal spreken. Het instituut, zeg maar, het systeem waar we in zitten, dat wordt een eenheid. Dat wordt onze taal die we met elkaar weer gaan spreken. En dat zal in de eindtijd, voordat Jezus terugkomt, ook weer terugkomen. Ja. Dus ik zie er heel veel parallellen. Dat is een somber beeld, Cor? Nee, dan luister je niet goed. Absoluut geen somber beeld. Juist René zelf bewijst dat het niet somber is. Want God gaat door met zijn werk. En in René's leven was dat dus donker en is heel licht geworden zoals je ze nu ziet. Mm-hmm. En dat zal ook de redding van Europa worden. Dat uiteindelijk God doorgaat. Ja. Dus het is een verdrukking van hoeveel dagen, hoeveel jaren? Er komt een verdrukking. Ja. Maar God redt zijn kerk en God laat het niet aan zijn belopen over. Nee, maar als je dan denkt aan je eigen familie. Mensen die zo dichtbij na je hart liggen. En die vluchten niet naar God. Dat vind ik somber. Daar kan ik wel verdrietig van worden. Ja, het moet ons pijn gaan doen. Ja. Ik denk wel eens van, ook christelijk Nederland, hebben wij verdriet en pijn dat mensen verloren gaan? Ik vraag het me soms af. Ik vraag het mezelf soms af. Mm-hmm. Als ik gewoon heel eerlijk naar mezelf kijk. En mijn verlangen en mijn gebed is de laatste tijd, Heer, geef mij uw bewogenheid dat ik ga zien dat mensen verloren gaan, dat ze u nodig hebben. En dat ik durf uit te stappen, waar ik ook ben. Dat ik de nood om me heen zie. Zien we de verloren schapen of zien we ze niet? En ik denk dat het belangrijk is dat ons gebed mag zijn van laat ons dat zien en laat ons er wat aan doen. Laten we uitstappen door de kracht van God. We hoeven het niet alleen te doen. En dat is de kerk die we nodig hebben. Dat is de gemeente die we nodig hebben. Het appel moet weer klinken. Ja, het appel. Ja. Anders gaat Nederland naar de Filistijnen. Ja. En gelukkig. Ik kan ook zeggen, door verdrukking en door opstaan van mensen, gaan mensen werkelijk in Nederland en in Europa weer zien wie Jezus is. Het zicht op Jezus is in Europa, zijn we helemaal kwijt in Nederland. Men weet niet wie Jezus is. Ja, ze vervloeken hem. Hè? En ik denk dat het is wel een naam met kracht, maar dan wordt hij verkeerd omgebruikt. Ja, exact. Ja. Dus ik denk dat dat de opdracht is en het appel ook op dit moment van jongens, ga opstaan, bid voor een bewogen hart, bid voor Nederland, dat Nederland Jezus weer gaat zien. Dat is het antwoord op alle vragen. Het antwoord wordt hier gegeven. En de vraag, wat is je gebedspunt, heb je nu net genoemd. Ja, Nederland, bekeer je naar de God van Abraham, Isaac en Jacob. En ga vanuit relatie met hem. Zie, God is de God van relatie. En we hebben zoveel religie gemaakt. Hè? Vormen, regels, wetten, noem maar op. Het zit zelfs ook in de evangelische, charismatische kerken zit het ook. Mm-hmm. Het gaat om relatie. Wij moeten een intieme relatie vanuit God hebben met onze medemens. Hebben wij onze mensen nog lief? Hè? Hebben we onszelf lief? Nou, als je aan zelfdoding denkt, jongeren, dat betekent dat je jezelf niet meer lief hebt. Dan kun je een ander ook niet lief hebben. Dus wij hebben de liefde van God nodig om onszelf lief te hebben, punt 1. En vanuit die liefde, onszelf accepteren, kunnen we weer de ander lief gaan hebben. En dat is mijn gebed, dat Nederland zich gaat bekeren. Gaat zien van wie zijn we werkelijk ten opzichte van God. We zijn zondaars. En gelukkig, door Gods liefde, is er redding mogelijk. Is er hoop. En er is hoop voor Nederland. Kijk eens, er is hoop voor Nederland. En die is te vinden in de persoon Jezus. Amen. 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 Dankjewel, René. Ja. Graag gedaan. Ik zou de gebedspunten toch nog even op een rij zetten. Dat doe ik dan nu. Sarah van Oort zei, bid voor Oekraïne. Voor het volk en in het bijzonder voor de Joodse gemeenschap daar. En Cor Verkade zei, gebed voor de christensporters op de Olympische Winterspelen. En in het bijzonder voor de broertjes Mulder. Dat ze op het podium mogen staan en daar mogen getuigen. Mannen, bedankt voor jullie bijdrage deze morgen. De tijd is ook weer zo voorbij, hè?
Gaat snel, hè? Volgens mij, als jij een toespraak houdt, dan krijg je dan 20 minuten of neem je de vrije hand? Nou, in de meeste gevallen, als ze zeggen van tevoren kwartier, 20 minuten, dan zeg ik... beter om een ander te zoeken misschien. Hou rekening met 3 kwartier. Nou, nee, je moet oppassen dat je niet arrogant wordt, dat je veel tijd nodig hebt en dat je goed kan spreken. Maar wil je iets over kunnen brengen, heb je gewoon wel iets meer tijd nodig. Ja. Dus, ja. Logisch. Maar gelukkig krijg ik vaak die tijd. Ja, ja, mooi. Cor, ook dank voor jouw bijdrage, René. U bedankt voor het kijken. Als u zit te kijken en u hoort het verhaal van René en denkt, nou, mijn hart brandt ook zo voor het evangelie, voor Jezus. En ik zou graag eens willen getuigen en mijn verhaal willen vertellen. Nou, meld u aan. Wie weet wordt u een keer uitgenodigd. Het is dan eventjes heel slim om een mail te sturen naar cafetintel@family7.nl. Bedankt voor het kijken. Ik wens u een hele goede dag en graag tot morgen. Tot dan. Dag.